Donderdagavond is in de Nationale Assemblée het wetsvoorstel goedgekeurd om het importtarief op buitenlandse kip en kipdelen van 20 naar 40% te verhogen. Het wetsvoorstel kreeg 27 stemmen voor van coalitie en oppositie en 1 stem tegen van de PALU. Maar waarom heeft PALU-DNA-lid Gonçalves Chardin de Ponte tegengestemd? In de nieuwstalkshow Bacana Boskopu vrijdagmiddag vroegen we dit aan Jim Hock, voorzitter van de Progressieve Arbeiders- en Landbouwersunie PALU. Wij wilden aan de regering een signaal afgeven. Wat is er hier aan de hand? De mogelijkheid om de verhoging in te voeren, die is eigenlijk al vanaf 2011 bediscussieerd met WTO overeengekomen. We leven nu in 2018 en wij denken, dus dat is één ding. Een ander ding is dat wanneer je de kipproductie wil stimuleren, dan doe je dat niet alleen door het importtarief te verhogen. Je moet ook lokaal een heleboel andere dingen doen. Er wordt niet minder kip ingevoerd, er wordt alleen duurdere kip ingevoerd, iets duurdere kip. Dus die prijs gaat omhoog. En je hebt er niet voor gezorgd dat lokaal de productie gestimuleerd wordt. Dus je hebt voor de consument de prijs verhoogd, maar je hebt voor de producent niet gezorgd voor betere faciliteiten om te produceren. En wat we willen een signaal geven aan de regering, dat de regering begrijpt dat je niet kan komen en zeggen van ja, als we dit doen, dus zo eenvoudig. Je komt en je zegt van we verhogen dat tarief, daarmee willen we de productie stimuleren. Het is van alle kanten duidelijk gemaakt dat stimuleren van de productie niet zo eenvoudig is. Stimuleren van de productie, daar is veel meer voor nodig dan alleen maar buiten tarief verhogen. Wanneer iedereen gewoon meestemt en zegt van ja, dat is onderdeel van het ding, dan gaan we over tot de orde van de dag en dan kan iedereen het vergeten verder. Wat had er volgens u meer moeten gebeuren? Eigenlijk vind ik zelf dat verhoging van het tarief wel degelijk iets is dat in het pakket thuis hoort. Oké? Verhoging van het tarief voor invoer. Maar vooraf moet je eigenlijk, en misschien tegelijk, maar in mijn visie vooraf, moet je er wel voor zorgen dat er een aantal dingen in place zijn. Bijvoorbeeld, iets wat men heeft begrepen dat in place moet zijn, is de ondernemers moeten in de gelegenheid gesteld zijn om bijvoorbeeld krediet aan te vragen. Het is een verschrikking voor producenten om aan krediet te komen. Ik zeg al, in 2011 is dit ding geaccordeerd. En wat blijkt? Nu in de vergadering zegt de minister van HI, dacht ik, dat men hoopt over 2 tot 3 weken, let wel op die formulering, men hoopt over 2 tot 3 weken een aanvang te kunnen maken met een agrarisch kredietfonds. Dus ook dat is nog niet gebeurd. We moeten dat ook nog zien gebeuren. En ik hoop werkelijk dat het gebeurt. Ik hoop dat de regering dat werkelijk in orde kan maken. Maar de sector omvat nog veel meer. En dan intern, in Suriname zelf, is er ook nog bijvoorbeeld het verschil tussen grote en kleine kwekers. De ene heeft meer faciliteiten, die heeft kapitaal, die kan rechtstreeks dingen uit het buitenland halen. Die ander is afhankelijk van zaken die hier lokaal worden geproduceerd, zoals bijvoorbeeld voer. Het is niet opgelost. En ik vraag iedereen om nu gewoon in de gaten te houden. De regering heeft nu zijn 20% formeel goedgekeurd gekregen door de Assemblée. En dat is een goede zaak, nogmaals, dat vinden we ook een goede zaak. Maar laten we nu kijken welke van al die andere voorwaarden die nodig zijn, welke van ze wordt ingevuld, zodat die lokale productie inderdaad omhoog kan. Zodat die lokale productie inderdaad efficiënt is. Laten we kijken welke van ze wordt ingevuld. Gaan wij een wet aannemen om de invoerrechten van geïmporteerd kip te verhogen en niet kijken naar de stressfactoren, dan bedoel ik om de gezamen aanhang van de prijzen van geïmporteerd kip en lokale kip in balans te houden. Voorzitter, ik denk niet dat ik buiten de orde ga als ik elk Surinaams staatsburger zou stimuleren om toch even terug te kijken naar onze Osofuru. Vooral de mensen in het binnenland, in de verre districten. Ik mag u zeggen, wanneer onze mensen uit Nederland komen en ze vragen van ons hier om een pomp te maken, dan vragen ze geen slagkip, maar een Criollo pom. Dus aan de hand daarvan zeg ik,
Ik stimuleer iedereen en ook in het herstelstabilisatieplan is aangegeven dat we een tuin op het achtererf moeten houden. Zo wil ik ook in deze wet aangeven met una vergitina osofuru, teelt.